En een ander element van hem is op zijn minst dat hij een politiek talent is en dat hij ook een beetje kan sarren. En dat hebben we afgelopen week meegemaakt. Gisteren was het debat al behoorlijk ruw in de Tweede Kamer, maar het kan nog erger. Ja, doe eens normaal, man. Wat ach. Doe eens normaal, man. Deze woorden van PVV-leider Wilders moest premier Rutte incasseren. Ja. Lekker zelf normaal! De premier en de gedoger van zijn kabinet stonden vandaag tegen elkaar te schreeuwen. Doe eens normaal en rustig, man. Ferry, hoe normaal is dit? Ja, maar het begint wel te wennen. Ja, wat ach. Ja, doe eens normaal, man. Gaat Wilders te ver, was dan ook onze vraag. Jongens, zo gaan we toch niet met elkaar om? Je had zo'n gevoel van doe eens even normaal, man. Inderdaad. Ja, genoten? Nu ik het zie wel, ja. Ja, nee, ik vond het is een mooie woordenwisseling. Alleen je vraagt je wel af hoe frivol kan een land zijn als je dus het voortdurend hebt over de toon van het debat. En deze woordenwisseling, als je ook andere parlementen bekijkt, gaat het er iets ruiger aan toe dan in het Nederlands parlement meestal. Maar afgezien daarvan, de hele wereld kraakt en piept. Eurocrisis, kredietcrisis. En wij hebben het over het feit dat Geert Wilders zegt tegen de premier, doe eens even normaal, man. Maar daar hebben wij het niet alleen over. Daar heeft de Kamer het zelf ook over. Jawel, maar dat is dus eigenlijk heel erg pijnlijk. Want je zou denken, er zijn misschien grotere kwesties aan de orde. Ik wil hier niet te bloedig en te zwaarmoedig zijn. Maar als ik het gewoon bekijk, dan denk ik van... ja, jezus, er is wel iets in de wereld aan de hand. En we hebben het nu over +1, -1. Straks hebben we het over pensioenen die misschien 20% naar beneden gaan, niet meer gedekt zijn. Er is natuurlijk echt iets fundamenteel aan de hand. Ik was toevallig een paar dagen geleden... moest ik ergens een spreekbeurs houden over de grens... met een voormalige Spaanse minister van Financiën. En die man zat werkelijk de hele tijd op zijn mobiele telefoon te kijken. En ik vroeg op een gegeven moment van... wat is er aan de hand? Zei ja, ik ben de koersen, was alles aan het volgen in Spanje. En hij zei, dat is misschien nog een kwestie van dagen, weken. Maar de hele huizenmarkt in Spanje, de hele bouwsector, zei hij... dat is de motor van de Spaanse economie, staat helemaal op instorten. We hebben een werkloosheid van 20%. Dat was toch al dat is in Spanje? Ja, maar dat is wel aan de hand. Ja. En met een jeugdwerkloosheid nog veel hoger is. Ik bedoel, als dit soort grootheden aan het schuiven zijn... dan zou je denken van... laat Wilders met zijn toon maar zitten. Zullen we het even over die zaak zelf? Ja, zullen we het over de euro hebben? Want dit speelt natuurlijk een belangrijke rol in de problematiek die op het ogenblik heerst. De euro is ons destijds verkocht als een reuze succes van Europese samenwerking. Ja. Laten we nog even de triomfantelijke gezichten van een paar van onze leiders bekijken. Ladies and gentlemen, here the euro comes. Kijk, dit zijn ze. 75 bij elkaar. Als Europese landen allemaal nog aparte munten hadden gehad... de gulden, de mark, de frank en noem maar op, de lieren... dat had toch wel trekken van een bloedbad kunnen opleveren. Dat waren de mensen die ons toen leiding gaven. Niet de minste, de minister van Financiën, de premier... en die waren allemaal de euro, dat gaat dat helemaal worden. Ja, en de lieren vooral. Ja, Italiaans. Maar het zou een bloedbad worden als we het niet deden. Ja. Kijk... Het is ontzettend goed om de film nog even terug te draaien. En wat mij dus ontzettend opvalt... is de giftigheid die in het debat is geslopen... tegenover Griekenland, tegenover Italië, tegenover Spanje. En ik snap wel de frustraties en de woede... dat mensen het gevoel hebben... daar zo'n ontzettend nonchalante manier omgegaan met geld... terwijl we hier redelijk gedisciplineerd met ons geld zijn omgegaan. Maar als je teruggaat naar de tijd dat de beslissingen moesten worden genomen... Toen zijn er binnen de Nederlandse bank en ook elders waren er mensen die grote vragen stelden. En die zeiden, Italië bij de euro is gewoon een geweldige inbreuk op alle afspraken die we hebben gemaakt. Ik heb toen een interview bijvoorbeeld gemaakt met een van de directeuren van de Nederlandse bank, André Saas. Om één citaatje daarvan te noemen, 13 jaar geleden. Die dus in dat interview, maar ook anderen waren dat, voorspeld heeft precies wat er nu gebeurt. De crisis van de euro. En die zei bijvoorbeeld... kijken of ik tot zonder bril aan kan. Ben je een bril? Nee. Maar de Nederlandse en de Duitse regering krijgen een probleem met hun geloofwaardigheid... tegenover het eigen publiek als ze akkoord gaan met Italië. Terwijl geloofwaardigheid toch nergens belangrijker is dan waar het gaat om de munt. Zo bouwen we op drijfzand. Ja, en dat 13 jaar geleden. En dat is natuurlijk, laat ik zeggen, toen gezegd. En ik zou in ieder geval de eerlijkheid gebied nu aan regeringen... en zowel de regering als de oppositie, Partij van de Arbeid, D66... die allemaal akkoord zijn gegaan. Hoewel ze wisten dat Italië zich niet aan de criteria hield... en later met Griekenland, andere landen ook. Ze hebben het willens en wetens gedaan, het risico genomen... en de eerlijkheid zou er op zijn minst gebieden om te zeggen... wij zijn volstrekt medeverantwoordelijk voor wat zich nu ontrolt. En deze eurocrisis is ook
onze crisis. Niet alleen iets wat ons aan is gedaan door luie zuidelijke landen. Wat we zelf willens en wetens als risico hebben genomen. Maar dat betekent nog niet dat er met de keuze voor de euro iets mis was. Nee, maar wat wel fout met is de... gegaan in de uitvoering. Nou, Men ja. heeft het stabiliteitspact van meet af aan niet voldoende gehandhaafd. Nee, daar ben ik Kijk, het is heel goed voorstelbaar dat die euro dat gebied besloeg wat het destijds besloeg. En op het laatst is Griekenland daar ook bijgekomen, terwijl iedereen wist hoe Griekenland maar zijn de boekhouding grondfout deed. zit bij Italië. Italië wist iedereen van dat in het jaar dat de euro werd ingevoerd, of de besluiten werden genomen of Italië mee zou doen, hebben ze een begrotingstekort met allerlei handige maatregelen van 7% naar 3% teruggebracht. Iedereen wist dat dat helemaal geen structurele maatregelen waren. En toch is men akkoord gegaan. Daar ligt de grondfout. Ik ben zelf een groot voorstander van de euro. Alleen, de vraag is, hoe hebben wij dit ingevoerd? Met de euro is niks mis, maar als je dat dan invoert, dan moet je maar dan moeten wij dus ook eerlijk zijn nu tegenover Griekenland, tegenover Italië, dat het mede onze verantwoordelijkheid is wat hier gebeurt. En dat, vind ik, is onvoldoende gezegd. En er zit zoveel gif in het debat nu tussen Noord en Zuid. Terwijl ik zou zeggen, laten we ook eens naar onszelf kijken, onze eigen verantwoordelijkheid. Nou ja, er zit niet alleen gif in het debat, maar wat je ziet is dat inderdaad ook de maatregelen die nu wel zouden moeten worden genomen, nog steeds niet genomen worden. Nee, maar toch even, u was mij voor. Kijk, dat is wat economen noemen een optimum currency area. Dat is gewoon het gebied waar je economisch van zegt, dat is geschikt voor één munt. En dat was Europa nooit. En dat heeft te maken met de mobiliteit op de arbeidsmarkt. Dat heeft te maken met of je centrale budgetten hebt vanuit Brussel. Want die aanpassingsmechanismes heb je nodig in een muntunie. Omdat je namelijk de wisselkoers als aanpassingsmechanisme Maar was het dan niet mogelijk en dat gewoon is niet alleen geweest? Noord-Zuid. Er kunnen ook schokken zijn die bijvoorbeeld Duitsland zich anders laten ontwikkelen dan Nederland. Ja, maar er zit toch wel een structurele Hadden wij zwakte zonder in die die euro zuidelijke economie. Hadden wij zonder die geloven euro daar niet gekund? Nou. Had je die Europese munteenheid ook kunnen vertalen in ieder houtse munt, maar die is zoals bijvoorbeeld bij de het was natuurlijk kan zonder kunnen, maar wil politiek je symbool. Europa als economisch blok versterken ten opzichte van andere grote blokken, is de invoering van de euro heel verstandig geweest. Ja, maar als je hem invoert, dat lijkt nu nog maar de vraag, toch? Nou, Het is dus niet maar het zit hem niet, de fout zit hem niet in de invoering, dat zijn wij, dacht ik, eens. Het fout zit hem in het feit dat je vervolgens het stabiliteitspact niet handhaaft. Nou ja, dat is er zit een En fout ook niet in. kon handhaven door Italië. Maar goed, je kunt Wij de film dus hebben hier- terugdraaien. Maar ik vind het in ieder geval belangrijk om dat wel te vrij doen, fundamenteel om die punt. verantwoordelijkheden goed te overzien. Maar toch het even is- terug naar het is- een kwestie op. Want er is hier aan tafel bij ons, ik denk 2 weken geleden, Frits Bolkestein geweest. Die had het boek geschreven en naar aanleiding van het boek zat hij hier. En wat hij zei, komt volgens mij hier ook weer aan de orde. Door het idealisme wat je hebt, ontneemt dat idealisme je nog wel eens het zicht op de werkelijkheid. En het idealisme was natuurlijk dat al die landen deel moesten maken van die prachtige unie en ook van die prachtige muntunie. En want die cijfers waren heus wel bekend van Italië. En die cijfers van Griekenland waren ook wel bekend. Maar die wilden we even niet zien. Nou, dat is zeker een deel van het verhaal. Maar laat ik zeggen, de essentie is natuurlijk wel, als je kijkt naar Europa, en dat is natuurlijk zo jammer wat er nu gebeurt, dat namelijk deze eurocrisis in principe het basisidee en het vertrouwen ook in het hele idee van de Europese Unie en van de Europese eenwording ondermijnt. Want het is wel het enige antwoord wat we hebben. Als je een beetje om je heen kijkt in de wereld met de opkomst van India, van China, van Brazilië, dat is natuurlijk het echte verhaal. Europa is het enige antwoord op het relatieve machtsverlies van Europese landen. En als er wordt gezegd, we raken onze soevereiniteit kwijt aan Brussel, dan zou ik het omdraaien. De enige manier waarop we nog enige greep houden in Europa op de inrichting van onze samenleving, nog enig vertrouwen kunnen hebben in een traditie van sociale zekerheid enzovoort, is toch in Europa dingen samen te doen. Ja. En daarom moeten wij nu deze eurocrisis uitzitten en lange termijn. Want Maar kijk, als dat tot gevolg heeft dat menig land omvalt, om die populaire term maar te gebruiken, dan kun je wel zeggen, ja, we zijn een sterk blok, maar er zijn er al een heleboel afgevallen. Nou, het is natuurlijk de vraag of je het... Er moet ook een weg van uitzitten mogelijk zijn waarin niet landen achter elkaar omvallen. Dat jawel, maar kijk, als je naar Griekenland kijkt, de Griekse economie is met 5% gekrompen. Er is werkelijk geen enkele reëel vooruitzicht dat Griekenland deze verplichtingen kan voldoen. Nee. Het wordt zo hard bezuinigd dat eigenlijk de economie verder krimpt. Dus ik zeg, je hebt een lange termijn idee hier nodig. Maar uiteindelijk is natuurlijk wel het verhaal van de euro en van Europa is een verhaal van hoe blijven wij
met dit type samenleving, met onze tradities, overeind in een wereldeconomie die steeds rauwer wordt. Nou, niet alleen politiek verhaal, het is ook geleid door geen serieuze economen. Er waren eind jaren 90 geen serieuze economen die vonden dat je op economische gronden een euro zou moeten invoeren. Gewoon heel simpel. Het was een politiek verlangen. Het was een politiek en het was verhaal. Een verlangen dat ook naar nooit meer oorlog. Ja, veiligheid, vrede, dat soort dingen. Maar ook een antwoord op de groei van andere economische blokken. Gewoon voor je eigen regio opkomen. Waarom horen we Kirsten niet eigenlijk? Ik zit te luisteren naar dit gesprek en ik zit me de hele tijd af te vragen... zou die eurocrisis er ook zijn geweest als er meer vrouwelijke staatshoofden waren in Europa? Is het antwoord. En ik zal ook zeggen waarom. Over inkomsten en uitgaven. Thatcher was toch ook gewoon niet ongelooflijk productieve kracht... in het geheel van de Europese eenwording. Ik geloof dat vrouwen wat dat betreft niet zich heel erg onderscheiden. Maar wat je wel dus ziet, denk ik... en dat ga ik zelf proberen een beetje te bestuderen daar in Tilburg... is hoe ontzettend interessant het is om te zien de verandering in de wereld... en dat voor ons steeds belangrijker zou worden... de manier waarop India, China, Brazilië, Rusland naar ons kijken. Wij zijn helemaal opgegroeid in een tijd... dat de manier waarop wij naar de wereld keken, dat was belangrijk. Maar nu gaan we stap voor stap een wereld tegemoet... waarin de manier waarop anderen naar ons kijken... enorm ons gaat raken. En dat is wel de grote verandering die achter dit hele verhaal over de eurocrisis zit. We gaan straks praten over de Shevolution. Ik had gisteren toevallig een vriendin van mij aan de lijn uit Athene. En ik vroeg haar, hoe is het nu bij jou? En zij zei, ik weet echt niet wat ik volgende week ga doen. Zij weet het gewoon niet. Ze weet ook niet hoe ze volgende week haar boodschappen gaat betalen. Haar moeder is vorige maand beroofd op klaarlichte dag door 3 mannen. Gewoon omdat er honger is. Er is armoede nu in Griekenland. En ik denk dat dit hele gesprek over politiek en euro en draagvlak... Ik mis wel eens de menselijke maat in dit soort gesprekken. En ik denk dat het voor de toekomst van Europa heel erg belangrijk is... dat de burgers, zowel in Griekenland als hier in Nederland, snappen waarom dit moet. En volgens mij is daar op dit moment nog geen goed antwoord. Nee, maar daarom pleit ik ook voor... Daarom zeg ik dit, dat laat ik zeggen, het beeld van Griekenland... Wat er nu van Griekenland wordt gevraagd is gewoon niet reëel. Op deze korte termijn. En inderdaad, dus ik zeg, wat daar nu wordt aangericht... is niet alleen economisch, heeft geen enkele toekomst... maar ook, laat ik zeggen, in de democratie in zo'n land... in de samenleving in Griekenland. En ik vind dus dat we onze eigen verantwoordelijkheid... veel helder onder ogen moeten zien. We gaan hier nog vaak over doorpraten. Boelenstaan, we gaan er niet meer over doorpraten nu. Dat gaat allemaal van uw eigen tijd af. Dat zou straks zonde zijn als het gaat over de woningmarkt.